Mijn filosofie is dat niemand je dat kan leren. Het heeft geen enkele zin om mij na te doen. Ik ben volgens mij alleen maar, ik zit alleen maar bij De Wereld Draait Door, omdat het, of je ervan houdt of niet, een bepaalde mate van originaliteit heeft, weet je wel. Het is nog niet eerder gedaan, live in een programma iets durven te schrijven wat kan mislukken. Dat is denk ik de essentie van waarom mensen het leuk vinden. Maar ik zit gewoon niet zo in elkaar. Ik hou helemaal niet van het gezwollen borstige doen. Dat zie ik vandaag ook een beetje, weet je wel. De een is ontroert mij meer dan de ander. Wat ontroert jou in deze sector? Want het is een hele diverse sector. Dus, nou, dan moet ik zeg maar echt teruggrijpen naar... Ik heb nog niet echt iets voorbij zien komen wat me bij mijn keel grijpt. Maar vorige keer, bij het vorige congres, vorig jaar, kwam er opeens een jongen het podium op die verkocht Italiaanse dassen. Ja, dat was grandioos, weet je wel. Dat heb ik ook toen benoemd in dat gedicht. Die kwam het podium op. En die vertelde gewoon, weet je wel, met bijna de tranen in zijn ogen van geluk, dat hij Italiaanse dassen verkocht en dat het een succes was. En hij viel in ook nog voor iemand. Dus hij kwam volkomen onbevangen, hij was zijn bed uitgebeld. Toen zag je zeg maar wat de essentie volgens mij is van ondernemerschap en succes. Gewoon pure, gewoon weet je wel, de energie en de lol droop er bij die gast vanaf. En je zag ook gewoon wat het met die ondernemers en die reclame mensen in de zaal deed. De communicatiedeskundigen. Ik zat toen achter de schermen en dan hoorde ik gewoon 2-3 mensen tegelijk bellen van, er was net een gozer. Ah man, dat was helemaal te gek. Hij stond gewoon een verhaal te vertellen. En hij was gewoon enthousiast. Een soort verbazing, weet je wel, hier. Ja, daar vond ik, dat ontroerde, zeg maar, die puurheid van die jongen. Die voor mij eigenlijk heel vanzelfsprekend is. Die ontroerde mij toen wel. Ja. Nou, kennen jou als nogmaals iemand die voor alle markten thuis is. VI, columns, boeken, tv-optredens. De meest stupide vraag, wat wil je nou worden als je laat groot bent? Ja, daar ben ik. Je somt het al allemaal op. Nou, kijk, nee, niet eens. Ik heb nog een ander antwoord op de vraag. Ik heb nooit iets willen worden. En ik wil nog steeds niks worden, weet je. Dat is ook een rare misvatting, vind ik. Dat je altijd naar iets toe moet werken. Of ik heb 13 jaar in een bibliotheek gewerkt. En ik merk gewoon als ik geïnterviewd word vaak dat mensen dat willen wegzetten als een, weet je wel, als een diep tragische periode waarin ik zeg maar in een soort kelder met vrouwen met knotjes zat. En weet je wel, mensen willen er gewoon graag een verhaal van maken. Van ja, het ging heel slecht met die gast en daar heeft hij zich helemaal, weet je wel, naar boven geknokt en nou mag hij dit doen. Met zijn giegel voor een microfoon hangen. Maar zo ervaar ik het zelf helemaal niet. Het was gewoon een te gekke. Ik heb het in die bibliotheek fantastisch gehad. Ik heb het op de leraaropleiding fantastisch gehad. En nu doe ik dit en dat vind ik ook gewoon... Ik verdien er alleen ietsje meer mee. Weet je wel, dat is natuurlijk wel... Dat spreekt vanzelf. Maar wat ik vandaag... Dat is geen geheim natuurlijk. Wat ik vandaag... Dat is ook het banale tegelijk. Wat ik vandaag verdien... Met één zo'n dag, daar werkte ik me gewoon in de bibliotheek een maand lang de pleuris voor. Ja, snijd je? Dus ik weet wel waar ik vandaan kom. Is dit geluk? Nou, niet dat geld, maar wel gewoon als je dat blijft realiseren. Ja, nou wordt het echt cheesy. Maar weet je wel, als je gewoon niet met gezwollen borst, maar als je blijft realiseren van... er is gewoon vandaag iemand, weet je wel, ik zit gewoon lekker met een bloknootje op mijn schoot... Ik schrijf een beetje wat dingetjes op, ik lul het aan elkaar. En mensen, die waarschijnlijk vinden ze dat wel aardig vanavond. Nou, precies op hetzelfde moment staat ongeveer zo'n omgeving als hier in een fabriek, staat iemand augurken in potten te doen. Dat heb ik wel altijd in mijn achterhoofd, weet je wel. Gewoon dat er gewoon in Nederland door iemand gewoon van 9 tot 5 gewoon keihard gewerkt wordt. En ik heb af en toe het idee dat mensen, ook wel deze beroepsgroep, dat af en toe... Vergeet, weet je wel, ik kom uit de televisiewereld. Nou ja, daar zitten gewoon, ik ken jongens, die zitten gewoon permanent, die zitten gewoon fulltime te lunchen. Fulltime te lunchen? Nou, je kent het wel, lunchen hier, lunchen daar, plannetje maken, eens een keer een balletje opgooien. En ik hou er gewoon, omdat, ja, dat is, zo is het gewoon, het klinkt een beetje raar, maar ik kom gewoon uit de bibliotheek waar ik me gewoon van 9 tot 5 helemaal het Lazarus moest werken. En dat doe ik nu, als ik... 5 uur schrijven op een dag. Voelt het als vakantie, want dan werk ik 3 uur korter dan ik in het verleden deed. Weet je wel? Dus. Ja. Dus dit is de learning voor de
We vanmorgen CBS-cijfers gehad dat de recessie. Dit is de learning simpelweg voor de nieuwe economie. Nou ja, ik sta toevallig nu op het moment dat je me interviewt. Staat er een, dat zeg ik niet om te pochen, maar het is gewoon nu zo, het is een mooi voorbeeld. Er staat een enorm stuk in de Haagse Post De Tijd. Nou, voor mij heeft iemand, het is een absurd stuk, ik wilde er ook zelf niet aan meewerken, maar is iemand die heeft daar bijna een soort semi-wetenschappelijk onderzoek op mij losgelaten van waar zit dat succes dan? En de kop dan, weet je, op de voorkant, daar kan ik me voorkomen in vinden, is gewoon amateurisme, wat is het? Het is iets vrij vertaald, zo amateurisme, zeg maar, heeft... amateur die van, zeg maar, van amateurisme zijn beroep heeft gemaakt. Ja, feilloze omschrijving. En dat is ook gewoon, zie ik ook helemaal niet als een belediging. Ik wil me door niemand de maat laten nemen. Ik doe wat ik leuk vind. Als ik het goed vind, dan doe ik het in het theater of ik schrijf het op. Als ze me niet meer inhuren, huren ze me niet meer in. Dan ga ik het gewoon lekker weer op mijn zolderkamertje doen. Ik ben 52, man. Ik ben gewoon onkwetsbaar. Snap je? Het is gewoon één grote grap. Achteraf. Als je nou tot slot straks aan het einde met de wrap-up, als je nou, je bent natuurlijk een man van nuances en je doorziet het heel snel. Als jij nou keihard de waarheid zou willen vertellen, van jongens, ik heb dit gezien en dit en dit en dit en dit. Je had het over puurheid. Welke spiegel zou je dan keihard willen voorhouden? Nou, eigenlijk wel die ik net, wat ik net al schetste, dat beeld is dat je... dat je gewoon wel 1000 keer global kan roepen. Maar dat wat ik hier vandaag voel, is een vrij aandoenlijk local provincialisme. En dat vind ik alleen maar, dat moet je juist koesteren. Dat is zeg maar blijkbaar typisch Hollands blijkbaar of zo, weet je wel. Dat moet je koesteren. En dat hele, het doet me gewoon, het doet wat geforceerd aan, het thema. Het is nog steeds van, heb je het gehoord... Robbie uit van twee straten verder. Man, die is in China geweest. Heb je dat gehoord? Nee, toch? In China? Met z'n allen naam toe. Hoe was het in China? Dat proef ik vandaag een beetje. Van mensen, het is fantastisch. Ga naar New York. Het is echt... Oh, al die mensen daar, ze hebben er zo'n zin in. Nou ja, ik ben ook in New York geweest. Het verschilt geen reet met Nederland. Ja, staan ze gewoon ook bij de metro staan ze te kankeren dat hij een minuut later komt. Dus ik zie het verschil niet zo. Dankjewel, de man zonder verhaal met een goed verhaal. Dankjewel, Nico Dijkshoorn. Oké, graag gedaan.